Noordewien. Mei Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Zeg me wie dropt er harder dan dit? Wie stopt zijn ziel en zaligheid? Ja, zijn hart in die shit. Ik geef je iets waarvan je wist dat je mist. Als je zocht naar soft shit, heb je de afslag gemist. Zeg me wie? Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert bij mij in je gast onder de tafel. Ik ken hem al een tijdje. Hij komt uit de hip-hop wereld bij en hij heeft nij materiaal kleerd. Sterk een heel album. Zijn hij singles al uit, Code Rood. En we zijn wel heel nieuwsgierig waar het dit keer ook gaat. In ieder geval schuilt hij geen enkel onderwerp. Hij komt eigenlijk van origine uit Ljouwert, maar woonachtig in een Lieds dorpje. Ik daar opgroeid. We worden weer een plotloon en sterk komen in één persoon. Ik had toen Maddock eigenlijk, mag ik zeggen. Hè? Ja, Maddock. Nee, je zegt het goed. Ja, klopt. Jij gaat altijd terug naar Maddock, maar dat is ook goed. Daar luister ik ook naar. Ja, precies. Ja. Mooiste best, welkom. Ja, dankjewel. Hoe is het? Ja, goed. Ja. Met jou? Ja, prima. Ja, je bent weinig veranderd, moet ik zeggen. Oké, nou, dat is ook eens een compliment. Ja. Ja, druk mij de release van het album. Ja, klopt. Code Rood dus. De single is net uitgekomen. Op die single staat ook Riskant, rapper. Maar het album gaat ook Code Rood heten. En het album is eigenlijk een beetje een rollercoaster. Zo zie ik het ook een beetje als het leven ook is. Er zit van alles op. Harde bangers, maar ook gewoon wat rustige nummers. Verrassende samenwerkingen. Dus alles komt voorbij. En Code Rood is een beetje, het is eigenlijk 5 voor 12. Hè? Het moet nu gebeuren. En nu is het een keer tijd voor Maddock. Dat is het een beetje. Is dat de artiest Maddock die dat zei? Of dat er altijd het loopt parallel natuurlijk. Ja, klopt. Kijk, vroeger had ik ook andere namen. Hè? En uiteindelijk dacht ik van, Maddock is wel zo bijzonder. Laat ik dat als rapnaam gebruiken. Maar daardoor loopt het inderdaad door elkaar heen. Maar ik vind dat ook wel mooi, want het is wel hele persoonlijke muziek. En eigenlijk is Maddock en de artiest en de persoon in één. Maar waarbij bij de muziek misschien wel wat... waar je normaal misschien nog een klein beetje een filter toepast in de wereld... is dat bij de muziek eigenlijk niet zo. En dan is het gewoon puur het gevoel. En dat kan heel boos zijn, heel verdrietig, heel agressief. Het kan van alles zijn. Maar daar kun je gewoon helemaal je energie in kwijt, zeg maar. Tenminste, dat kan ik. Ja. Een van die vorige albums weer Nooit Goed. Ja. Is die Maddock een hele horen Maddock als deze, van de nieuwe plaat? Of zei het het lijkt het wel heel bot op elkaar? Ja, het ligt wel in het verlengde ervan, denk ik. Waarbij deze wel misschien weer nog wat rauwer is. Maar er zit ook wel weer verrassende nieuwe samenwerkingen op eigenlijk. En dat vind ik eigenlijk het mooiste. Er staan, wat ik al zei, bijvoorbeeld Riskant. Dat is toch iemand die ik vroeger altijd luisterde. En om daar dan weer mee op een plaat te kunnen, dus het ontwikkelt wel. Dus er komen steeds weer nieuwe mensen bij. En waarbij ik eerst nog veel meer solo was, staan er op deze plaat geloof ik 2 samenwerkingen. Staat ook nog een DJ staat erop. Dus ik probeer wel op die manier zeg maar wat... Ja, dus het verbreedt weer wat. Maar het ligt wel in het verlengde ervan, ja. Want dat ik die zei, dan ben je wel een echte hiphopper. Ja. Maar de zei alleen, ik hoor van Geberik in mij horen. En we hadden eigenlijk al eens een uitstapje naar de hardstyle. Hè? Ja, klopt. Ja, met Revive en Psychopunks. Eerst alleen met Revive en toen met Psychopunks erbij. Was ook hartstikke leuk om te doen. Dus ik sluit ook niet uit. Ik ben ook alweer bezig om te kijken om nog iets te maken met Revive in dit geval. En misschien dat er wel weer iemand anders ook nog bij komt. En dat is ook heel leuk om te doen. Dat is een hele andere manier van muziek maken dan de hiphop. Althans, ja, de muziek zeg maar, de teksten, die schrijf ik dan nog steeds natuurlijk op die manier. Alleen, je moet wel in een bepaalde flow zitten, wil je zo'n liedje maken. Want het is, ik kom niet uit de hardstyle. Dus op een gegeven moment dan kan ik ook dan moet ik even pauze hebben, zeg maar. Even bijkomen. Ja, moet even bijkomen. Ja. Het is een hele andere manier van muziek maken. Daar heb ik niet altijd zin in. Maar als je dan eenmaal mee bezig bent, is het wel weer heel leuk. En vooral het resultaat, als ze met zo'n melodieopbouw komen en dan knalt hij erin. Ja, dat is echt wel mooi. Dat is echt wel prachtig. Maar het zijn wel een beetje hoe toen in muziek stierst. Want toen had je bijvoorbeeld ook wel nummers, platen, zelf helemaal produceert. Van beats tot teksten. Ja. Dan werken ze een keer met DJ's. Dan had je er jongers bij of een jongeres. Ja.
Had dat het fris, scherp, spannend voor jou? Dat steeds weer wat nice en wat oors dorst? Ja, nou, ik probeer gewoon eigenlijk een beetje met de dingen waar ik fan van ben, wil ik eigenlijk mee samenwerken, zeg maar. En 9 van 10 keer lukt dat niet en een paar keer lukt het dan wel. En dan ben ik hartstikke blij mee. En dat kan eigenlijk van alles zijn. Want ik ben nu ook weer met een leuk project bezig. Dat staat nog helemaal in de kinderschoenen. Maar dat zul je vanzelf een keer voorbij zien komen. Maar dat is weer met een hele band erbij. En een artiest waarvan je nooit verwacht dat ik daar weer wat mee ga doen. Dus ik probeer gewoon, dan vind ik dat leuk. En dan wil ik daarmee wat samenwerken. En bijvoorbeeld met die hardstyle jongens. Ja, die kwamen op mij af van zou je dat een keer willen doen? Zocht eigenlijk iemand een beetje een rauwe hip-hop geluid, zeg maar, op zo'n plaat. Dus zo is dat ontstaan. Dus het is ook een beetje wat, ja, je probeert de hele tijd altijd maar door te gaan en altijd maar probeer je nieuw project op te starten. En te kijken van, ja, wat kunnen we nou eens doen? En dat houdt het inderdaad ook wel fris, ja. We hebben ook met mij Wat? de hip-hop en de rap. Ja, dat is al het hele tijd terug. Toen ik eigenlijk op de basisschool zat, was ik al hip-hop aan het luisteren. Ik heb eigenlijk ook nooit iets anders, zeg maar, leuk gevonden. Het is alleen maar hip-hop. En op de basisschool begon dat eigenlijk al. Ik denk dat ik in de brugklas was ik al aan het rappen. Die kennen ze mij op school al als zijnde van die houdt zich bezig met rap. En toen namen ze dat natuurlijk allemaal nog niet zo serieus. En ik kom nu wel eens mensen tegen van die tijd. En dan zeggen ze van, ik vind het toch wel mooi dat je dat nog steeds doet. Want ja, toen in die tijd dachten ze van, ja, dat is een jaar of zo. En dan is dat weer weg, zeg maar. Maar al die tijd is het altijd doorgegaan. Het is nooit gestopt. Dus dat is wel mooi. Wat is juist in die dagelijkse leven? Dan draait ik nog steeds eigenlijk voornamelijk hip-hop? Ja, alleen maar. Alleen maar? Ja. Even geen andere hazes en geen Nirvana ertussen terug? Nee, eigenlijk helemaal niks. Nee, helemaal niks. Dus natuurlijk luister ik wel eens de radio of zo. Maar dat is meer omdat mijn vriendin anders helemaal gek wordt van die hiphop de hele dag. Ik sta ermee op, ik ga ermee naar bed. Ja, dat is wel, het is echt een rode draad. Ja. Hip-hop-cultuur had zich intussen enorm ontwikkelen. Ja. Is ik echt een serieuze speler in de muziekindustrie worden. Ja, klopt. Dat is een beetje de stroming, dat is het Amerikaanse. Dat is ook weer onderverdeeld trouwens in West en East Coast en neem het eigenlijk al maar op. Ja. Maar de Britse hip-hop had zich eigenlijk ook weer op een hele specifieke manier ontwikkelen. De Nederlandstalige hip-hop. Ja. Maar ik luister ook wel eens naar de Franstalige hip-hop. En dat is wel heel oors. Ja, ik luister ook wel van alles. Ik luister Frans. Dat wil ik die vrede. Ja. Luisters wel eens in de breedte. Ja, dat wel. Ik luister bijvoorbeeld ook Poolse hip-hop, vind ik heel mooi. Poolse? Ja, Russisch. Ik versta er helemaal niks van. Maar het mooie daaraan vind ik juist dat ik het niet versta. Maar is dat klankmatig echt mooi? Ja. Ja, Want vind het ik wel. Russisch is het Nederlands vrij hut, hè, qua klanken. Ja, misschien vind ik het daarom wel mooi. Dat weet ik niet. Ja. Maar het is, ik versta er eens. Wat ik het leuke eraan vind, is dat zij hebben heel vaak een specifieke flow op een beat. En omdat ik het niet versta, kijk, ik heb wel eens wat opgezocht, dan gaat het altijd over drugs en containers en weet ik wat allemaal. Dat is voor mij de lol er een beetje af. Dus dat doe ik eigenlijk niet meer. Maar als ik het dan hoor, dan weet ik dus niet wat ze zeggen. En dan denk ik juist van, dat is een leuke flow, hè, hoe dat dan over die beat heen gaat. Dus daar kun je ook weer wat uithalen. En dat vind ik dan het leuke daaraan. En Frans, inderdaad, Franse hiphop vind ik ook heel sterk. Belgische hiphop is ook mooi. Maar ik luister ook veel Canadese rappers. Ben je heel erg verschillend van elkaar? Ja, vind ik wel. Ja. Waar zit hem het verschil in? Tussen bijvoorbeeld... Uitspraak, timing of misschien wel een heel productieproces? Ja, ik denk overal heb je eigenlijk wel die stromingen. Hè, wat ik veel luister, is veel underground hip-hop. En dat heb je eigenlijk overal wel. Maar iedereen heeft weer iets anders unieks. En dat kan het ik vind vaak bijvoorbeeld alleen al het stemgeluid kan het al zijn. Hè, als ik bijvoorbeeld, als ik dan naar Nederland kijk, als ik Fresco hoor, dan weet ik gelijk dat is Fresco, weet je. Dan heb ik maar een paar woorden nodig, dan weet ik dat het hem is. En zo, daar let ik ook wel heel erg op. En iedereen heeft weer een andere stem. En als je dat in die hip-hop ook hebt, hè, dan, je hoort of iemand wat dikker is of niet. En ja, dat is mooi. Ja, dat vind ik prachtig. Ja. Dus er zit altijd sowieso, daar zit al het verschil in. En dan heb je nog inderdaad het ritme. En ga je meer naar de Oostblokkant, wat natuurlijk het ritme ook weer een beetje anders. Dus er zit allemaal wel verschil in. Ja. Ik zei, je bent wel op worst op een hechte van de nijste ontwikkelingen dus. Ja en nee. Is het wel wat old school, bro? Ja, ik luister ook nog heel veel oldschool dingen inderdaad. Maar ik probeer... Wat dan op? Opgezwollen bijvoorbeeld. Ja, dat mag ik nou wel oldschool noemen. Dat is, apart, hè? Hoe dat het verschoopt. Ja, hè? Ja, klopt. Maar ja, dat is wel waar het voor mij mee begon. In die zin, ik begon natuurlijk eerst met Eminem en 50 Cent. En jij kent het allemaal wel. Maar voor de Nederlandse hiphop was echt opgezwollen wel een ding natuurlijk.
Maar ja, die hip-hop is er ook nog steeds wel. Alleen dat is niet de hoofdstroming. Hè. De hoofdstroming is natuurlijk wat populairder, met meer pop-hip-hop. En daar is niks mis mee. In het begin was ik daar wel eens wat afkeer tegen. En tegenwoordig sta ik wat anders in, denk ik, van iedereen zijn ding. Ja. Hè, En die drill rap, want dat is weer wat de Nederlandse underground worden in Tusken. Ja. Dat liep, vind ik wel heel erg op dat hele LA-verhaal. Ja, ik kan er niet heel erg mee refereren, zeg maar. Hè? Omdat net uit dat soort weekendposts van Rotterdam en Amsterdam dus? Nee, dat denk ik, ja. Ik weet het niet. Het gaat vaak over drugsuithalers en het probleem in de Achterwijk, maar ook dat ze elkaar allemaal neersteken. Ja, dat zijn dingen... Zitten wij gewoon dom bij de 4 voor, toch? Dat denk ik, ja. Nou ja, gelukkig maar misschien. Hè? Die onderwerpen, ja, dat hoeft voor mij ook niet zo. Maar ik kan wel... Kijk, ik vind het wel weer mooi als het muzikaal blijft. Hè? Die drillgroepen, die gingen op een gegeven moment... Of dat doen ze nu nog steeds, gaan ze elkaar de hit dissen. Ja, dat vind ik op zich wel leuk, weet je. De rivaliteit is ook altijd al in de hiphop geweest. Nou ja, alleen de battles, hè? Ja, alleen blijf het dan ook daar doen, hè, op de muziek. En ga niet elkaar opzoeken in elkaar steden. En dat is een beetje jammer, daaraan vind ik. Want ik krijg ook een heel negatief beeld van. Ja. Maar aan zich, de muziek en de drill en met die 808's die er lekker zo doorheen beuken. Ja, daar zit ook wel weer wat in, weet je. Dat vind ik ook wel mooi. Ja, het schijnt dat in die drill rap inderdaad de kant van de protestekkwapens notabene in de cultuur. Dat echt weer uit Engeland oerwaai Ja, is, klopt. Hè? Ja, zo straks ook over de Britse hip-hop en zo. En daar is natuurlijk ook drill heel groot. Ja. Dus ja. Hast u dat ooit meemaken? Agressie en dat er lagen om die hip-hop-cultuur om Sierten hier in Friesland? Ik denk het haast net. Hè? Nee. Ik ga net zoveel incidenten hier in dat. Nee. Ik net in het verliezen. Nee. Ook niet. Nou, er was laatst toch nog bij de Neushoorn een incidentje geloof ik. Ja, hoor, bij Knokpartij. Ja. maar over het algemeen niet. Nee, maar het is ook de bedoeling dat je op het podium dan elkaar afmaakt. Ja. En dat je niet letterlijk met elkaar... Want een echt serieuze rivaliteit tussen Snits, Leeuwen en oren plakken. Want Snits had ik wel een redelijk fanatieke... Nou, dat heb hip-hop scene, hoor, maar ik geloof net dat dat ooit botste mijn oren sterren. Hè? Nou, dat weet ik niet. Of zit er wel wat spanning nog? Nou, ik weet niet hoe dat nu is eigenlijk. Daar hou ik me eigenlijk totaal niet mee bezig. Maar ik heb wel gehoord dat in het verleden had je natuurlijk wel de groepen. Er zaten wat verspreid en die gingen dan. Maar dat was meer in die battle-tijd. Ja, correct. En dan, volgens mij was er ook nog wel een heel ding altijd met graffiti. Dat ze toch wel hele crews overal hadden. En dat er wel een behoorlijke rivaliteit was. Ja, of dat echt uit de hand is gelopen wordt, dat weet ik eigenlijk niet. Ik heb het nooit meegemaakt, nee. Nou, ze Jusman bij het heel hip-hop en urban verhaal zitten heel veel lagen. Ja. En in Friesland doen het weer heel anders, in Frankrijk. Ja. Het zei iets hoe de hip-hopcultuur, hoe dat explodeerd is, hè, in 2030 hier tijd. Ja, klopt. Ja, het is echt. Het is nu denk ik de populairste muziekgenre eigenlijk wat er is. Het domineert eigenlijk alle hitlijsten. Nou, en ik in de crossovers, ik in de popwereld. Ja. Juist de dance aan de ene kant en aan de andere kant de hip-hop waarom. Ja, klopt. Ja. Dat ben vrij dominante stromingen, heb ik het idee. Nee, dat klopt inderdaad, ja. Luister sterk naar hem qua productie. Dus denk je, dit is iets nice. Nou, ik doe daar dus heel weinig mee. Of juist net. Nee, ik doe daar heel weinig mee. En misschien zou het wel goed zijn om er meer mee te doen. Maar ik wil niet de muziek maken omdat ik denk van, dit is populair of zo. Ik wil gewoon maken wat ik zelf vet vind. En dat is toch vaak meer de underground kant op. En dan dus minder populair. Maar ik denk, daar zijn ook wel liefhebbers voor. Absoluut. Het is minder voor misschien de massa, maar meer voor de liefhebber. Dat is dan een beetje, zo zet ik het allemaal weg, hè? Mooi is het best. Maar ik nu noemen, we maken fantastische muziek. En du stierst er ergens voor. En dat vind ik leuk, dus dat uitspreekst. En dan draaien we even wie. Wat voor nummer wie dat? De eerste nummer wat we draaien. Nou, voor mij is het wel een belangrijk nummer. Omdat het een beetje weer spiegelt dat je heel ver kunt komen. Ook vanuit Friesland. En als je maar lang genoeg doorgaat. En dat is ook een beetje mijn credo, hè? Nooit stoppen. En dat wie, dat is eigenlijk, er zit heel veel energie in. Maar wat maakt dat nummer nou zo bijzonder? Is eigenlijk de samenwerking met de producer. Dat is geproduceerd door Sealands. En dat is een producer uit Canada. En die maakt heel veel muziek voor Merciless. En voor tal van andere artiesten eigenlijk. Maar dat is echt een heleboel artiesten. Jedi Mind Tricks heeft hij meegewerkt. En Vinnie Paz. En dat zijn allemaal artiesten, stuk voor stuk, waar ik fan van ben. En om dan op een beat te mogen rappen, of in samenwerking met hem te mogen doen, dat is voor mij een soort van de heilige graal. Hè? Ik bedoel, ik probeer altijd misschien ergens zo'n soort geluid te bootsen of te creëren.
Maar dit is niet het nabootsen creëren. Dit is echt het geluid. The Dit real is, deal. Ja, dit is de real. Dit is een beat van hem. Die gaat ook niemand anders van die rappers die ik net allemaal opnoem, gaat die beat meer kunnen gebruiken. Want die is nu voor mij. Ja. En daarom is het voor mij wel een hele bijzondere track. Dat je toch vanuit hier, met je idolen eigenlijk, of waar jij graag naar luistert, dat je er toch mee kunt samenwerken. Ja, prachtig. Ja. Dan begin wel een track van die draai. Nooit goed. Ja. Nou ja, Nooit Goed is van het vorige album. Hè? Ik denk, we moeten een beetje langzaam inrollen. Gaan we steeds meer naar het nieuwe materiaal toe. Nooit Goed. Ja, het is nooit goed. Ik vond het wel een leuke uitspraak. Dat heeft een beetje te maken met het perfectionisme. Maar ook wat anderen altijd vinden. Hè? Je kan het nooit goed genoeg doen eigenlijk. Dat is het een beetje, nooit goed. En dit nummer, dat weerspiegelt dat ook. En wat ik net ook weer zei, het credo, ga altijd maar door. Weet je wel. Ook al zeggen ze dat het nooit goed is. Weet je wel, gewoon doorgaan en doorpakken. Wat je doet is nooit goed, nooit goed. Wie goed doet die ontmoet. Er is altijd wel iemand die iets van je vindt, maar het gaat erom welke weg je zelf inslaat. Wat je doet is nooit goed, nooit goed. Zorg ervoor dat er niemand is die je mond snoert. Er is altijd wel iemand die iets van je vindt, maar het gaat erom welke weg je zelf inslaat. Luister, er is niemand die iets goed doet. Het leven stikt van bedweters en goeroes. Iedereen wil meer dan een ander. Nooit goed. Van mijn gast van Joert. We draaien sim muziek, maar we hadden er vooral oer. Officieel, maar ik zeg een Maddock. Maar als rapper zei ik altijd Maddock. Ik denk dat jest ik het vaakst of net? Hoe zit het eigenlijk? Nou, dat verschilt eigenlijk. Oh, dat verschilt wel een beetje. De ene zegt Maddock. En ik luister naar allebei. Kijk, oorspronkelijk komt die naam uit Wales. En ik denk dat ze de haast Maddock zeggen. Ja. Dus ik kan het je niet kwalijk nemen. Ik ook wel Maddock gewoon. Ooit in Ljouwert Banner. En is 10 jaar opgegroeid eigenlijk. Hè? Ja, klopt. Ja. Wie dat leuk? Lids Dwarpke? Ja, dat was wel leuk. Hij was toen nog een stuk kleiner dan nu. Het is behoorlijk uit de kluiten gewassen alweer. En het is nu ook gemeente Leeuwarden. Hè. Dat was toen nog Leeuwarden Radeel. Maar dat was leuk, ja, prima. Ja, dat was prima. Wel heel Leeuwarden georiënteerd, hè. Iedereen die werkt eigenlijk in Leeuwarden tenminste. Wie dat in jeugd? Ik zag gewoon als puber op het fietsje Ja. naar Ljouwert vooral. Ja, klopt. Ja, op de fiets en Leeuwarden op de... Ik hoor net zo'n heel lijn. Nee, dat viel mee. Dus in Leeuwarden op de middelbare school. Ja. En inderdaad Leeuwarden georiënteerd. Ze voel me meer Leeuwarden hoor, dan dorpeling. Ja. Terwijl ik in een dorp woon nu. Dus, Ja, grappig. Want als mij in praat is het Nederlands, beetje Ja. Liefwaarders bijna wat. Ja. Maar het Fries best ik wel machtig. Ja, zeker. Ja, zeker. Mijn moeder, Ja, nee, praat gewoon was worst. Maar mijn moeder spreekt altijd Fries tegen mij. En Ja. maar ik spreek altijd Nederlands terug. Goed Maar zo. nee, ik kan ook heel goed Fries hoor. Ja. Dus ja. Maar grappig goed met die taalbatters. Want ik vrees niet vanwege die hip-hop had altijd de Nederlandse taal broekt. Ja. Maar ik geloof heel snel dat ik nog wel eens Engels of zo. Maar Ja. dat is nooit worden dus. Nee, nou in het beginsel deed ik dat nooit eigenlijk. Omdat ik wel vind dat als je dan dat doet, dat je dan ook die taal goed machtig moet zijn. Snap wat ik bedoel? Zeker als hiphopper. Kijk, dan kom je er eigenlijk niet meer weg als je gewoon standaard... dat vind ik niet tenminste. Dan moet er ook een beetje lyricaal een beetje uitdaging. Hè? Dan moet er ook een beetje een goede woordenschat zijn. Ja. En dat vond ik eigenlijk nooit... en ik heb het laatste keer geprobeerd. Die ligt nog op de plank. Ik heb toen wel eens geroepen, ik maak er een project van. Maar de andere tracks blijven eigenlijk uit. Dus ik vind het wel lastig om nou een heel project in het Engels te doen. Ik probeer hier en daar wel met dat die hardstyle projecten bijvoorbeeld, probeer het ook wel eens. Wie weet komt dat nog eens. Maar het is nog niet zo dat ik nu denk van dat ga ik vanmorgen uitbrengen, zeg maar. Nee, dat blijft nog even liggen. En misschien wordt het wat meer en uiteindelijk een leuk project. Maar hoofdzakelijk Nederlands, ja. Ik heb ook wel eens een Friese rap gemaakt. Nou ja, dat weer een beetje de vervolgvraag. Ja. De praat is Fries. Ja. En daar had je natuurlijk altijd op Nederlands in stutsen, om het zo maar zo te drukken. Maar dat Fries, dat ooit een gedachte geweest? Ik heb één keer een reggae Friese rap gemaakt. Maar dat is misschien hetzelfde als met het Engels. Het is... het is wel heel leuk, omdat je zeg maar met die Engelstekst die ik dan toen laatst had gemaakt, dan kom je op dan moet je eigenlijk is het dan weer alsof je het voor het eerst doet. Ja. En dat vond ik er heel leuk aan. En dat is met Fries net zo, omdat je dat niet gewend bent, dan ga je dan nieuwe combinaties en nieuwe woorden en dat vond ik heel erg leuk eraan. Maar dat is ook heel intensief. En
dat is met dat Friese liedje ook zo. Dat vond ik dan 1 keer leuk. En ja, ik heb die ook nooit uitgebracht trouwens. Die komt naast die Engelse. Ja, precies. Maar misschien ooit nog wel. eens. Ja, Misschien wel. Dus nee, ja, hoofdzakelijk Nederlands, ja. Ja. Jonkje Stiens op Fitske naar Ljouwta. Ja. Hoe best je letterlijk die urban hip-hop culture een beetje infietst? Wie dat via squallen? Nou, ik denk dat het dus op de basisschool al begon. Want ik weet nog dat dat hadden we in groep 8 moesten we dan een toneelstukje of zo opvoeren. Of een playback show was het. En toen heb ik geplaybacked. En dan was ik geloof ik Eminem. En mijn vriendje die was hier bizar of zo. Of andersom. Van die 12 in ieder geval deden we een nummer. Dat was toen de groep van Eminem was dat. Die ken je misschien wel met My Band, hè, dat liedje. En dus daar weet ik van, dat herinner ik me nog. Nou, dat was dan al groep 8. Dus toen was ik er al mee bezig, kennelijk. En als ik dan terugdenk met de middelbare school vanaf het begin... Ja, hoe raak ik in aanraking mee? Ja, ik weet niet. Mijn ouders luisterden vroeger ook alle muziek wel. Maar ook is daar Eminem wel voorbij gekomen. En die cd's die belanden bij mij op de kamer, zeg maar. Yeah. Dus de Eminem Show was dat. En dat was dan nog zo'n gebrande cd, weet je wel. Dan moest je dan via een collega liet je dat dan branden. Yeah. En dan had je dat thuis. En dat vond ik het mooiste toen al. Dus dat pikte ik daar al uit. Ja, dat is eigenlijk nooit weggegaan. Maar ik had niet heel veel vrienden, nu nog steeds niet eigenlijk, om mij die specifieke hip-hop luisteren of zo. Nee, want hoe kwam de stap om zelf te meidjen? Het produceren, het rappen, het teksten schreeuwen. Dat begint een beetje op zolderkamer dus. Ja, letterlijk, ja, klopt. Letterlijk. MP3-spelertje erbij. Maar in de eerste optredens, hoe hast dat hoorn? Nou ja, eigenlijk of die eerste releases eigenlijk? Ja, dat is dan veel later. Dus Ja. eigenlijk moet je, als je zegt van nou in de zolderkamer beginnen we dan. We pakken de MP3-speler. We gaan gewoon meerappen met dat microfoontje wat erop zat. Ja, dat is logisch. Een beetje meebrullen. Ja, en dan denk ik op een gegeven moment van, dat is wel leuk. Dan ga je ze op zoek naar een studio. Ik kwam met jongens in contact in Leeuwarden die een studio hadden. En daar wat liedjes opgenomen. Toen had je een site Boom Air heette dat. En dan kon je het dan opzetten. En zo rol je er steeds wat verder in. Tot je inderdaad op een gegeven moment ook eens gaat optreden. Volgens mij een van de eerste optredens was in Dokkum. Het heette volgens mij Broodje Beef heette dat. En er was een hiphop feest georganiseerd. Nou, dan ga je op het podium staan. En dat gaat eigenlijk heel natuurlijk. Maar allemaal van die stapjes zijn dat. Ja. En tot je op een gegeven moment niet meer beter weet. Maar die eerste stap is wel heel cruciaal. Hè? Ja. Het moment van uit die zolderkamer, contact zie je in dit geval mijn jongens dan blijkbaar in Ljout, om er echt wat mee te doen. Ja, klopt. Mij welk idee? Gewoon eens een keer proberen? Of ja, dat denk ik. Nou, of is het vol ambitie voor het al? Ik dacht wel van, dit kan ik ook. Hè? Dus zeg maar, dan ging ik de muziek luisteren en dan dacht ik van, ja, dit kan ik ook wel. Wat ze doen. En ik snap wat ze doen. En dan gaandeweg, zeg maar, in het begin is het nog een beetje Sinterklaas rijm natuurlijk. En gaandeweg leer je steeds meer over schema's en dingen. En dan wordt dat steeds meer eigen. Maar in het begin daar was het gewoon de eerste gedachte dat ik dacht van, dat wil ik ook en dat kan ik ook. Dus dat ga ik gewoon nu doen. En dat kon het nog helemaal niet. En het lukt ook in die zin nog helemaal niet. Maar voor mijn gevoel was het al heel wat, weet je wel. En die stap was voor mij niet zo groot, omdat ik echt een heel moment had van, nou, dan ga ik naar een studio of zo. Ik kan me ook niet herinneren dat dat een moment was dat ik dacht, nou, nu ga ik de studio in. Het was gewoon een soort automatisch. En ik wilde gewoon wat opnemen. En dan had ik ging altijd schrijven. En dan op een gegeven moment wil je dat ook opnemen. Want anders is het alleen maar een platte tekst natuurlijk. Ja. Ooit podiumvrees gewoon of net? Nou, ik ben altijd nog zenuwachtig hoor, als ik het podium maar dat is wel gezond. Ja, maar ik denk wel dat het met hoe vaak je het doet, wordt het natuurlijk steeds wat beter. En ik denk wel, wat hadden het erover wanneer ik hier voor het laatst ben geweest. Dat was 9 jaar geleden, zeiden we volgens mij. Ja, we waren oude man, jongen. Ja. Nou ja, en ik denk wel in die tijd was het nog veel zenuwachtiger weer dan nu. Dus ik denk ook daar groei je natuurlijk in. Maar ik blijf zenuwachtig. Ik heb geen vrees om op het podium te staan. Ik wil ook graag weer op het podium staan. Dus als er mensen luisteren die feestjes organiseren, neem contact op. Want dat is wel lastig trouwens. Sinds corona is het wel moeilijk. Alles is doorgeschoven en het is heel moeilijk om een beetje aan de bak te komen. Omdat ik in die coronatijd vooral gegroeid ben qua aanhang en publiek. Is het heel moeilijk om nu een beetje op die podia te komen. Dat vind ik wel jammer. Want nu heb ik wel het gevoel dat ik er echt klaar voor ben. Dus nu wil ik echt graag die podiums opmerken. Ik heb geen vrees ervoor, maar wel altijd gezonde spanning. Maar dat is ook normaal, denk ik. Dan gaan we een plaat draaien, Wef van Dij. En dat heet Slaapwandel. Ja, die hebben wij uitgekozen. Nog een nummer van Nooit Goed. Het vorige album. Of het laatste album eigenlijk nog. Hè. Dus het klinkt mooi.
En dat was eigenlijk de populairste nummer. Ik weet eigenlijk niet zo goed waarom. Gewoon lekker noemen, hoor. Ja, Het is zeker een lekker nummer. Het gaat een beetje over de nachtelijke escapades in de studio. En vandaar slaapwandel. Ja. Ja. Soms voelde het of ik slaapwandel, nou laat lekker. Kan ik met gevoelens alles op een plaats zetten. Kom ik in die vibes gevoed door een paar flessen. Ik bedoel, het is makkelijk als op de maat rappen. De meeste dromen zijn bedrog en als ik wakker word, dat is de vraag op dit moment, want ik ben fucking dronk. Soms heb ik eventjes geen zin in al die drama naar mijn kop. Zeg ik laat maar ik verstop, zoek me later maar. Madok en het nummer Slaapwandel komt van het album Nooit Goed. Reden dat ik hem uit Noer ga, want dit komt echt letterlijk uit zien kokerwij in alle opzichten. Dat er mijn nieuw materiaal omkomt. Ja, ik zou zeggen de jonge rapper, maar ze staan zo'n best een volk. Zijn leeftijd had het bereikt. Ja, klopt. Maar te gek nog streven best, want die nieuwste album Code Rood, het lieknamige nummer is al clear en is Ja. ook al online te vinden. Komt haast uit. Is er in de even door leeftijdsprutsen troderen hen een oren beleving ten opzichte van hip-hop bij die kam of net? Beleeft het nou awesome? Dat is de best 30er. Ja. Hartstikke jong, ja. Dat is wat oors dan als puber. Maar die bandjongen komt, denk ik, of net? Of is die beleving eigenlijk nog hetzelfde blijven? Goeie vraag, Willem. Dat weet ik eigenlijk niet. Dan moet ik even eventjes terugdenken. Is het echt een beleving anders? Nou, ik denk dat ik nog steeds hetzelfde gevoel er wel van krijg. Dus dat niet heel erg veranderd is. En ik kan wel zeggen, ik word ouder en volwassener, maar dat is ook niet altijd... Nee, voor mij is het nog wel... Ik denk nog wel hetzelfde eigenlijk. Ja, nog steeds wel. Ja. Ja. Want best nog steeds die angry young man, ook wel wat? Ja, dat klopt. Dat hoor je ook nog wel terug, hoor. Er zit echt soms nog wel wat agressie in. En, Nou ja, een beetje flauw zijn, maar fuck the system. ja. Ik hier natuurlijk ga ik wat muziek draait. En even een peerlijn, heel veel met zijn grap. Woke, van woke mogen we niet rappen of zoiets. Ja, klopt. Ik denk, nou, dat is lekker handie, lekker beuken, Ja. lekker schoppen. Ja, Dat is net verhoren, Trodian. dat is eigenlijk niet veranderd, nee. nee, misschien is dat nog wel erger geworden. Want ja, het is natuurlijk nu ook... In deze tijd, het gaat er overal over. Ja. En je mag niks meer. En je mag, dat mag gevoel niks meer dat zeggen. niks Dat is meer mijn, wijst? nou, dat is wel mijn gevoel, ja. Dat je, of laat ik het zo zeggen, het wordt allemaal heel snel vergroot uitgemeten. En dan op een manier die me eigenlijk niet bevalt. Ja. Hè, dat dingen echt uit verband worden getrokken. En dat je dus niet... kijk, ik vind het belangrijk dat je alles moet kunnen zeggen eigenlijk. En ja, daar is eigenlijk vrijwel geen grens aan. Dat is natuurlijk ook een beetje gevaarlijk. Maar dat is meer mijn invalshoek. En het is nu eerder andersom. Dat alles wat je zegt krijgt een stempel. En dat mag niet en het kan niet. Want er is wel iemand die er aanstoot aan neemt. Dus misschien is mijn gevoel daarin nog wel wat sterker geworden. Omdat ik nog wat meer er tegenaan wil schoppen. Zit het dubbel zat dit in? Hè? Want wanneer ik had het gevoel dat het niks meer sissenkist. Ja. Maar Kist het Bos is, dat is niks meer sissenkist. Ja, klopt. Ja, dat is een paradox, ja. Eigenlijk wel, hè? Ja. Ja. Ja, in die zin wel. Maar Is daar wel eens in verst of net, in die redenatie? nee, eigenlijk niet. Kijk, het gaat er niet, misschien niet zozeer om wat je wel en niet mag zeggen. Maar het gaat er meer om, zeg maar, wat wel of niet dan geaccepteerd is dat je dat zegt. Mensen nemen heel snel aanstoot aan als jij gewoon een redenatie hebt van er zijn mannen en vrouwen. Dat mag niet meer nu. En dat vind ik gewoon raar. En er zijn wel mannen en vrouwen. En er zijn inderdaad ook mensen die zich anders identificeren. Nou, prima. Ik heb er helemaal geen moeite mee. Lekker zelf weten. Maar ik heb een beetje moeite mee dat dat dan de nieuwe standaard is. Dat er een klein gedeelte is die dat vindt. En dat dat dan voor iedereen moet gelden. Ja. Ik vind, laat iedereen gewoon lekker zijn eigen ding doen. En daar heeft niemand last van. Ik vind het prima als jij een het wil zijn. Of een hunnie. Of een... maakt mij niks uit. Nee. Maar de standaard is gewoon... Man-vrouw, dat is gewoon... Dus en dat is misschien een klassiek idee, maar dat vind ik echt. En dat wordt nu ook zo weggezet van dat is een ouderwets idee. Nee, dat vind ik gewoon een normaal idee. Maar misschien vind ik dat het nuchter voor hoor. Ja, maar daar komt een beetje in opstaan. Mag ik het zo zeggen? Of daar nou, in die echt die mening hoor. Nou, ik vind gewoon dat je dat dus wel... Kijk, wat ik zeg, ik heb daar geen moeite mee. Ik vind dat prima. Dat is van mij maar alles, weet je wel. Maar laten we wel gewoon even de kerk in het dorp laten, zeg maar. Hè? Dat is wel mooi. De kerk in het dwarplit. Ja, kijk, alles is prima, weet je wel. Maar niet elkaar opdringen dat ik dan niet meer... Als hij of zij zegt dat dat dan discriminerend is. Ja, dat vind ik gewoon raar, dat soort dingen. Ja.
Dus Alles mij gewoon en mat kennen. alles, ja, en veel meer, want anders wordt het zo'n betutteling. Maar ik zie wel een kleine verandering daar nu in. Eigenlijk, dat valt me de laatste weken of maanden misschien op. Dat er wat meer mensen klaar mee zijn met dat geouwe hoeren en dat slappen. En dat ze denken van doe maar weer gewoon normaal. En dat zie je op tv ook. En cabaretiers hoor je erover. En dat vind ik altijd wel een goed teken. Want cabaretiers zijn altijd vaak een beetje de eerste die zulke dingen roepen. En dan volgt het uiteindelijk gaat het langzaam. Dus ik heb het gevoel dat het gestaag wel een beetje beter wordt. Ja. Wat heeft er een protte reactie op gewoon in de oren aan de tijd? Waarop? Nou, dorst binnen de meeste mensen die proberen om dat te cancelen of krijgt reacties in die richting. Dat zei ze van nou meneer Maddock of Maddock, toen maar kijkt hoe ze het uitspreekt. Nou, dan mag hij nog stil horen of mag dit net zissen. Ik heb wel... Is dat in de praktijk gewoon, bedoel ik? Nou, dat is heel moeilijk om te duiden natuurlijk. Want als ik zeg maar om die reden ergens niet uitgenodigd zou worden, dan zal ik dat dus niet meemaken. Dus dat is een beetje moeilijk. Maar ik heb wel het gevoel dat niet iedereen dat even leuk vindt. Kijk, er zijn een heleboel... Ik heb bijvoorbeeld bij het programma Roddelpraat heel veel BN'ers belachelijk gemaakt. Maar ik heb ook berichten gehad van die BN'ers die zeiden van goh, wat leuk dat je dat hebt gedaan, weet je wel. Dan denk ik, dat is de goede reactie. Het is grappig bedoeld, met een satirisch komisch randje. Ja. En dan zijn er mensen die reageren daar leuk op. En ik weet ook zeker, er zijn een aantal bij die vinden het niet leuk. Weet je wel? Ja, en ik weet niet of die dan vervolgens of dat invloed op heeft. Of dat ik nu misschien had ik wel... op Nederland 1 vanavond moeten zitten. Hè? Dat weet je dus niet. Als je dat... Dus dat is wat lastig te duiden. Maar ik zie het wel eens zo als mijn taak. Zeker als rapper zijn. Gewoon, alles moet je gewoon kunnen zeggen. En elke mening. En als je het niet met elkaar eens bent, ga lekker met elkaar in gesprek. Hè? Maar ga dat gesprek niet uit de weg. Door te zeggen dat mag niet, dit mag niet. Nee. Het valt alleen maar roddelpraat. Lees even nu voor de mensen die net weten wat dat is. Wat het is. En wat het is? Ja, nou, het is een satirisch programma op YouTube. Van Dennis Schouten en Jan Roos. En daar heb ik een tijd, 1,5 jaar ongeveer. Ja, behoorlijk vaak lang. En vaak, hè? ja. Ben ik daar, dat noemen ze dan de huisrapper geweest. Hè? Dus wat ik eigenlijk deed was muzikaal samenvatten van de nieuwste roddels uit Hilversum. En dan op een beetje een komisch satirische manier. Dat was de insteek altijd. Ja. En daar zijn veel mensen die daarna kijken. Die zijn nu zeg maar ook bij mijn kanaal terechtgekomen daardoor. En in die zin heb ik daar ook heel veel aan gehad. En ik vind het ook leuk. Ja, het begon eigenlijk in de coronatijd. Dat het een beetje verveling ook toesloeg. Hè? Dat het programma was er. En dan was ik thuis aan het werken. En dan had ik op achtergrond het programma op. En dacht ik, goh, dat is wel heel leuk. Ze hadden altijd een rapper en die was er op een gegeven moment niet meer. Ik denk van, nou weet je, dat lijkt me wel wat. Dus ik had gewoon wat ingestuurd, niks van gehoord. En ineens zat het erin. En daarna 1,5 jaar lang gebleven eigenlijk. En... nu eigenlijk de focus weer op de eigen... Ja, wat ben je best ermee stoppen? Nou, laten we zo zeggen, er was soms wat oneenigheid onderling. Het is niet altijd even de makkelijkste... Nou, zij gaan vrij vier hè, in hun roddelpraat, om het zo maar te zeggen. Ja, dat ook, maar daar had ik nog niet eens zoveel moeite mee. Nee, maar even de sfeer te schetsen. Ja, de sfeer. Ja, de grens en misschien een beetje eroverheen. En een beetje eroverheen. Ja, een beetje prikkelen. Ja, nee, dat klopt inderdaad. Dus, maar daar had ik niet zoveel moeite mee. Maar op een gegeven moment liep het even niet lekker meer of zo. Dus ik heb gezegd van nou, ik ben er wel even klaar mee. En zodoende gestopt. En er is verder geen oud zeer of zo tussen ons. Dus dat is allemaal prima. Alleen ik denk van nou, ik ga nou even de focus weer leggen op mijn komende album, mijn eigen muziek. En wie weet schuif ik nog eens aan. Dat sluit je ook nooit uit natuurlijk. Maar voor nu is het wel even goed zo. Een leuk project dus. Ja, het was een heel leuk project. We hebben veel plezier gedaan. Ja. Hoe grappig trouwens, want Frederik de Zwetser. Ja. Geen rapper, maar ik neem maar even de troubadour. Ja. Singer-songwriter, die had daar ook een tijdje, maar die voelt voor die... nou, toen had het even... Nou, ja. Toen best even een tijdje stoppen, toen had hij het opvuld, hè, ook? Ja, klopt. Nou, soms, kennelijk kunnen we wel vaker klaar mee zijn, ik weet het ook niet. Maar op een gegeven moment was ik er even klaar mee ook. En toen ben ik gestopt inderdaad. Toen waren ze op zoek naar vervanging of iets anders leuks. En misschien ook niet per se een rapper, maar gewoon even wat leuks weer. En toen heeft Frederik het een aantal keer gedaan. En uiteindelijk liep dat ook een stuk, geloof ik. Misschien om dezelfde reden als bij mij, dat weet ik niet. Maar dat liep ook niet helemaal lekker meer. Toen was hij weer weg. En toen dacht ik van, nou, weet je, ik doe gewoon een comebackje. Dus toen ben ik weer teruggekomen. Ja. En nu ben ik denk ik 3 maanden of zo ben ik er weg gestopt. En ze hebben nog wel een oproep gedaan, maar ik heb nog niks gezien. Dus kennelijk is het toch wel moeilijk om iets te vinden. Dat het is toch niet zo makkelijk misschien als het lijkt. Ja. En mensen zien 2 minuten van een filmpje en die denken dat je 2 minuten bezig bent. Ja. Maar ik was daar gewoon een heel weekend mee bezig. Eigenlijk vrijdagavond tot met zondag. En daar had je het zo net ook al even over, omdat ik heel veel dingen zelf doe. Kijk, de beats voor het programma ook nog maken, dat lukte gewoon niet qua tijd.
Maar anders heb ik dat ook misschien nog wel gedaan. Maar ik had de teksten schrijven natuurlijk. Nou, er moet een beetje humor in zitten. En dan moest ik mezelf wel eens even terugfluiten. Vaak nam ik iets op vrijdagavond, een paar biertjes erbij. En dan op zaterdag ging ik nog, ik denk, dit kan ietsje anders, weet je wel. Maar de teksten dus, het opnemen, de video's die erbij zaten, deed ik ook zelf. Dus dat nam mezelf op, ging ik zelf editen. Nou ja, en dan ben je zo ineens 3 dagen verder. En dat was altijd wel hectisch, omdat het voor een bepaalde dag moest het daar zijn. En nou, dat proces ken je natuurlijk wel. Het moet op tijd klaar zijn. Het moet dan in de aflevering komen. En dat moet ook weer geëdit worden. Dus het was altijd een soort tijd, een soort stress. Behoorlijke klus dus. Het was eigenlijk een behoorlijke klus, ja, om dat elke keer te doen. En dat was eigenlijk hartstikke leuk. Maar dat mis ik niet, die hectiek. Want als ik nu muziek maak en ik ben eigenlijk altijd wel bezig. En elke dag ben ik wel ergens mee bezig. Alleen, ik heb niet zo van, het moet dan... dit was altijd op gehaast. Het moest altijd gestrest, het moest klaar. En nou ja, dan nog maar een uurtje door, want het moet nu af, zeg maar. En dat mis ik niet eraan, de hectiek. De pressure, om het zo maar zo te drukken. Ja. Ja, Code Rood. We hadden al even de PKNAM. Is de titel van die nieuwe nog te verschijnen album. Zet ik hem er even bij. Maar het is ook de single die intussen uit is. Ja. Wat is de Code Rood? Ja, Code Rood het staat eigenlijk een beetje synoniem voor 5 voor 12, wat ik eerder ook al zei. Het is een beetje, het is nu, het is aan. Het moet nu, het moment is nu. Waarvoor? Voor mijn muziek natuurlijk. Ja. Voor mijn album. Ja, kijk, hier ben ik. Hier ben ik al lang naartoe geweest. Ik vind het album weer beter dan het vorige, dus dat is altijd goed. Maar nu is het moment. Hè? Je moet het nu, dat is een beetje, wat ik eerder ook al zei, mijn credo, maar ook dat wil ik ook met dat album. Het is een rollercoaster, gaat alle kanten op. In die zin, alle emoties komen wel aan bod. Maar wat ik vooral weer wil meegeven is van, en daar ben ik dan zelf denk ik inmiddels een soort levend voorbeeld van, je moet niet opgeven, je moet altijd maar doorgaan. En uiteindelijk kun je hele mooie dingen bereiken. En dat geldt voor mij dan in de muziek, maar dat kan natuurlijk, iedereen heeft zijn eigen doelen. Maar ja, ga daar gewoon voor, weet je wel. Geef niet zomaar op. Dat is een beetje. En Code Rood is gewoon van. Code Rood, dan betekent gewoon, nou, dan is het nu storm. Hè? Het is nu, weet je wel. Is dat ook een verwijzing naar de maatschappij? Of zei het, nee, dat is eigenlijk gewoon heel persoonlijk, 4 voor 12? Nee, het is meer persoonlijk inderdaad. Voor mijn eigen... Nee, het is niet zo dat ik denk dat de wereld in brand staat. Nou ja, sommigen denken dat en verwerk je dat in hun kunst. Dus vandaar ik even de vraag. Van... Ja, nee, klopt. Nou, nee, daar is niet deze gedachte is wel persoonlijk. Ja, of de wereld echt in brand staat, weet ik eigenlijk niet. Zit ik nou over na te denken. Er is van alles aan de hand, hè? Misschien ook wel, ja. Ja, er is van alles aan de hand, inderdaad. Maar dat is niet de reden van het Code Rood dat ik het zo genoemd heb. Nee. Goed zo, dan draaien we. Ja. Vannacht ben ik op oorlogspad, niemand kan me wat vertellen. Stemming wat de hel, alsof de popel me kon wakker bellen. Ik heb zin in rellen, zoals gebruikelijke slok op. Spot een Duitse helm, voor mij duidelijke rotmof. Ik heb geen status. Ja, een single van Maddock, Code Rood, featuring Riskant. Waar is Riskant eigenlijk? Dordrecht, daar komt hij vandaan. En Riskant, Riz heet hij. Is eigenlijk een... ook al een rapper die heel lang meegaat. En dat is eigenlijk weer een van de rappers waar ik dan ook wel naar luister op mijn zolderkamer, zeg maar. Die 2007, als ik me niet vergis, heeft hij de grote prijs gewonnen. Dus dat geeft ook allemaal wel een beetje de tijdsgeest aan. Is echt al heel lang bezig. Ontzettend aardige gast. Maar ook, dus dat viel me ook alles mee, zeg maar. Ik had hem een bericht gestuurd en de hele toffe plaat geworden, vindt hij zelf ook. Ja, want dit gaat heel simpel, gewoon even mailen. Voor mij heb ik deze via Instagram gewoon bericht gestuurd. Maar gewoon even via internet een berichtje? Ja, maar we hebben ook de videoclip erbij opgenomen. Dus zijn ook naar Dordrecht toe gegaan. En we zijn ook alweer met iets anders bezig. Dus het is een hele leuke, fijne gozer. En dat is ook wel weer bijzonder. Hè? Omdat je natuurlijk dat altijd luistert, zeg maar, die muziek. En dat je dan dat die mensen dat weer mag maken. Dat is eigenlijk net als wat we eerder hadden met Wie, hè, met die producer. Nou, dit is dan met een rapper. En... dat vind ik mooi. Hè? Dat soort legends eigenlijk. Wat hast nou? Ja, dan mag je maar even uitlezen. Er zijn 2 dingen. Er zijn de teksten en de rap. Ja. Dat is natuurlijk de muziek. De backing tracks nemen we dat. Die muziek. Haswolle zelf helemaal produceert. Ja. En op die nieuwe album, hoe is de verhouding dan? Ja, valt deze keer wel mee. Deze beat is van Benjer. Ook een producer die ook al heel lang meegaat. En ditzelfde verhaal eigenlijk. Heel blij dat ik met hem mocht werken. Maar ik was zo blij met hem. Hij had een mapje gestuurd. En ik heb gelijk heel veel van zijn beats gebruikt. Dus op het album staan volgens mij 3 of 4 beats van hem.
En volgens mij heb ik 2 nummers zelf geproduceerd bij deze. Dus dat valt deze keer wel mee. Bouwt die sound helemaal van 0 op dan? Van scratch, om het zo maar eens te zeggen? Ja, dat verschilt. Soms wel. Soms speel je dat in. Soms maak je gebruik van loops of van sampletjes of dingetjes. Dus dat verschilt een beetje. Ja. Maar dus ik ben een beetje uit nood geboren. Omdat ik gewoon weinig beatmakers kon vinden. Zeg maar, wat ik echt tof vond. Ben ik dat zelf gaan doen. Het is wel een enorm circuit, hè? Ja. Internationaal, hè? Ja. Voor mij ben er ook speciale sites, dat ding, hele kist. Ja, klopt. Ik ben daar niet zo schuw voor, hoor. Want voorheen, je moest altijd je eigen producer en je eigen sound en zo. Maar ik denk, als er een goede producer zit in Spanje, weet je wel. Nou ja, en ik kan in de zijn wereld muziek... is Leeds, toch? Nou ja, wel. Ja, die kun je dus zo bereiken en gebruiken. Ja, waarom niet, weet je wel. Als dat gewoon voor jou werkt en dat voor jou je muziek sterker maakt... Ja, ben ik daar niet zo op tegen. Ik vind dat wel mooi. Dat is juist het mooie dat je dus... Die gast uit Canada had ik anders nooit natuurlijk kunnen vinden. Hè? Als er geen internet was geweest, had ik nooit met hem muziek kunnen maken. Ja. Dus ja, dat heeft ook voordelen. In de bandjescultuur, om het zo maar eens te drukken... had hij een producer in hier is naar een studio... en die bemoeit zich soms echt wel met de noemers en knip en plakken. Hoe zit dat in dit geval dan? Want de werkers mij meestal echt overseas en op oren plakken. Ja. Krijgt een tape, een mix in zijn totaliteit onleveren en dat is het dan? Of bemoei je dat soort mensen zich nog met de structuur van songs en doe maar een beetje kwader, een beetje langer dit? Nou, dat verschilt een beetje. Bijvoorbeeld die ik vanuit Canada krijg je gewoon alle sporen. Dus daar kun je in principe mee doen wat je wil. Je kunt het nog aanpassen en doen. Maar dat is ook vooral om het te mixen. Hè? Om de kicks, de drums eventjes anders kunnen... Want dan mixt het dan wel zelf al dus? Ja, ook nog, ja. Nou nee, maar in de reguliere muziekwereld, om het zo maar zo te drukken. Ja, wat is regulier? Maar ik bedoel, is het vaak de producer die de eindmixing weer doet. Ja. Maar in dit geval dus weer net. Ja, maar ik laat het wel weer masteren vaak. Dus ik begin langzaam wat dingen uit handen te geven, maar dat is gewoon omdat ik niet genoeg tijd heb. Met veel moeite dus. Nou ja, moeite. Kijk, ik denk wel dat uiteindelijk zijn die mensen erin gespecialiseerd. Statinsky mastert die albums nu af en die kan het veel beter natuurlijk dan hoe ik dat kan. Dus dat vind ik dan uiteindelijk ook wel weer belangrijk. Je wil dat beste resultaat. Dus ik probeer nu wel hier en daar wat dingen uit handen te geven. Maar heel vaak is het inderdaad zo dat ik gewoon van A tot Z wel bepaal hoe dat dan gaat klinken. Ja. En met die rappers, die sturen hun tekst op. En dat zet ik er dan op. En die beat, die had Benje gemaakt, dus heb ik verder niet zoveel... maar wat we zo straks Slaapwandel bijvoorbeeld hebben gehoord, die is echt van A tot Z gemaakt. En dan gaat zo ver dat zelfs ook de video zelf maken en editen. Dus de videoclips. Dat is misschien een soort stukje controle, maar het is ook vaak gewoon uit nood geboren. Dat ik gewoon denk, kan iemand inhuren om een videoclip te maken? Kost me dat misschien €1000. Ja. Ik heb geen €1000. En inmiddels heb ik het er ook niet voor over, omdat ik denk van ik kan zelf ook wel wat in elkaar flansen. Het is wel lekker om het uit handen te geven, maar alsnog moet je vaak veel dingen doen. Dus dan denk ik, kan ik het beter zelf gewoon de camera pakken en gaan. Maar goed, als dus aan zo'n albums, Jost, dan ben al je heel soort verschillende manieren van werken. Dus. Ja, klopt. Met de ene noemen dus dit, met de andere noemen dus dat. Dus een soort lappendeken liep het wel, hè? Ja, klopt. Ja, en langzaam word je overal iets beter in. Maar het moment dat album klaar is dat net heel moeilijk dan te definiëren? Hoe bedoel je? Wanneer wist dat klaar is? Ja, het is nooit klaar, hè? Maar je moet ook op een gegeven moment zeggen van... nu is het goed, weet je, dan ga ik weer verder. Maar kijk, ik ben nu alweer bezig met het volgende album natuurlijk. Dus dat gaat ook de hele tijd door. Dus je blijft altijd creëren en dingen maken. En uiteindelijk zeg je van, die komt wel op, die komt er niet op. Klinkt best ingewikkeld. Ja, je hebt verschillende petten op. Het is een continu creatief proces, West-Dienst, hè? Ja. Ja, maar het is ook wel lekker, want de ene keer zeg je van ik ga nou een tekst schrijven en alleen maar dat. En de andere keer zeg je ik heb geen zin om een tekst te schrijven, ik ga video editen. Dus dat is op zich ook wel weer mooi. Je kunt als je ergens geen zin in hebt, kun je wat anders gaan doen, zeg maar. Ja. Alleen soms is het ook wel eens lastig, omdat het gewoon zoveel tijd kost. Dus ik probeer wel steeds meer wat uit de handen te geven. Want mijn hoofdmoot is toch dat ik gewoon muziek wil maken en dan rappen.
dus teksten maken. En soms verzand je erin dat je dan weer beats aan het maken bent. Dan weer een video aan het editen bent. Dan weer op een of andere industrieterrein die staat te filmen zelf. Hè, en dat je dan iemand meeneemt en zegt van nou, je moet het zo ongeveer doen. Dan komt het goed. En dan proberen we dat zo. Maar dan ben je met zoveel dingen bezig. En denk ik van, goh, ik wil nou eigenlijk wel weer gewoon een rap maken. Weet je wel? Daar kom ik eigenlijk voor. Ja. Gisteren nou wat omheen gedaan? Een tourke of zo, of een promo-ding? Nou, ik probeer nu een code road tour. Ik dacht, dat is wel leuk te doen. Maar dat staat nog in de kinderschoenen. Ik heb de mails de deur uitgedaan. De contacten zijn langzaam met een paar in gesprek. Dus alles eigenlijk zelf? Ja, ook nog eens een keer. Ja. Dat is geen boeker, geen manager. Nee, ik heb officieel mijn DJ, die doet ook wel de boekingen. Maar ik kreeg door corona ook heel weinig voor elkaar eigenlijk nu. Het is gewoon, alles zit vol. En, Wat bestaat er nog zoiets als een hip-hop circuit met een heel groot live optreden, met een vast publiek en dat is al wat te lonen kist? Of is dat er net? Nou ja, niet dat ik weet. Nee, het is heel lastig. Ja, de grote acts domineren, zeg maar. Want Pode, ik snap het ook wel. Kijk, Pode denkt ook van, ik wil wel weten dat die took al helemaal vol gaat. Want we hebben lastige jaren gehad en we moeten wel ook zorgen dat het uitkomt, zeg maar. Dus ik kan me dat ergens ook wel voorstellen. Maar aan de andere kant zijn de poppodia er ook voor om alle muziek die er maar is, zeg maar, een podium te geven. En ze hebben ook een maatschappelijke functie. Dus heb ik zoiets van, ja, ik weet niet of mijn zaal vol gaat in Groningen of in Emmen. Je weet het niet. Maar dat weten we pas als we erheen gaan. Hè? Dus laat ons gewoon optreden. Dan gaan we kijken. Ja. Verzin wat leuks. Maar ik denk dat dat wel belangrijk is. Ja. Tenminste, ja, ik wil daar wel graag... Nee, maar dat vind ik een beetje wel eens wat... Ja, opmerkelijk in de hip-hopcultuur. Dat is een van de grootste muziekgenres ooit. Ja. Of tenminste op dit moment. Dat is zeker naar de industrie. Als je naar de blues, dan ben je bluescircuitjes. Hè? Zaaltjes, promoters, dus dingen. Iedereen dance, hetzelfde, jazz. Ja. En het part met hip-hop is dat net gebeurt nog steeds. Hè? Oerl is er hip-hop, maar het had net zijn eigen scene en zijn eigen. Nou, je hebt wel een paar underground collectieven volgens mij die collectief proberen iets te doen, maar dat is gelijk. Er is net een hele rits zalen die alleen maar hip-hop doen of zo. Nee, ja, niet dat ik weet. Ja, ik weet dat Hedon doet wel heel veel. Maar hip-hop. het is heel verdeeld dus. Ja. Plaatselijk. Ja, en het is ook een beetje of je bent echt haantje de voorste, zeg maar, een van de top acts. Ja. En dan kun je overal Ahoy's uitverkopen. Ja, en zo. maar goed, dan eerst de mainstream festival zien en de mainstream zalen. Of eigenlijk is er heel weinig. Dat is een beetje die tweede. Dat is wel heel jammer. Ja, maar ik vind het heel opvallend. Ja, klopt. Ja, het is ook, misschien is Nederland daar ook wel klein voor. Of misschien is hip-hop te verdeeld in al je subgroepjes. Ja, ook dat misschien. Maar dat is misschien een beetje hetzelfde. Want kijk, Nederland is niet heel groot. Nee. Dus er is ook, maar er zijn wel heel veel zijtakken en stromen. Kijk, heel veel van die artiesten die ik luister, zeg maar, die doen dat in het Engels. Dus die hebben wereldwijd bereik. En die hebben dan een prima bereik. Maar omdat je een Nederlandstalige act bent, is je bereik gelijk al heel erg beperkt. Ja. En dan is het ook nog eens een keer heel erg verdeeld, inderdaad. Nou, dan heb je een aantal grote namen. Dat is meer de pop, hip-hop eigenlijk. Hè. Ja, en dat domineert dan. En dan is het gewoon lastig om een beetje in de spotlight te komen. Nog hier een vraag, want als je op die site zit daar de dikste rapper van... Waarom die namen? Nou, je moet dat eigenlijk overdrachtelijk zien, maar ook wel letterlijk. Kijk, ik ben altijd eigenlijk een beetje te zwaar. En, ja, maar ik vind die net heel dik. Nee, dat klopt. Dat hoor ik nu wel vaker. Ik weet niet of jij dat nog goed voor de geest hebt, maar toen ik denk ik in 2013 zo hier kwam, was ik volgens mij nog wel een stuk dikker. Dus zo is het eigenlijk ook ontstaan. Ik wissel altijd een soort barbapapa. En dan ben ik weer wat dikker, dan ben ik weer wat dunner. Het bekende yo-yo-effect. Ja, precies. Ja. Maar dat is het broek op zijn size. Want ja, ik heb het omarmd. Ik heb het omarmd. Hè. Ik zie het overdrachtelijk. De vetste, de dikste. En daar komt het eigenlijk vandaan. En het is eigenlijk ook een knipoog. Beetje zelfspot. Dus ja, dat is het idee erachter. Mooi man. Album komt uit. Echt op korte termijn. Code Rood van Marduk. Het zit er haast op. De tour is allemaal voorbij. We draaien nog hier een nummer. Dat is Hoop. Featuring Julia van Helvoort. Julia van Helvoort. Helvoort. Ja, was het OI, hè? Ja, klopt. Waar is deze dame? Julia die heeft in 2000, als ik het verkeerd zeg, maar volgens mij 2019 of 2017. Nou ja, dat moet je me maar even vergeven. Heeft ze Idols in het verliezen? Heeft ze Idols gewonnen. En zij maakt heel veel muziek, Nederlandstalige liedjes met bijvoorbeeld Frans-Duits.
En dat soort figuren. Ik ken ze niet allemaal, maar dan weet je een beetje het genre. En ook via volgens mij berichten ze mij ooit en wat projectjes gedaan. Er zijn nog een paar dingen liggen nog op de plank. Maar deze, ik vind het hartstikke leuk vind als je ook bij mij op het album komt. En daar is deze. En dit is dan de tweede single ook die tegelijk met het album gaat uitkomen. Met videoclip weer erbij. En Hoop, het is een heel mooi liedje. En ik vind de combi ook weer heel leuk. Omdat niemand het denk ik verwacht. Zo'n Nederlandse zangeres van dit kaliber, zeg maar. Van dat genre, subgenre, denk ik. Ja, hoe zeg je dat? De Franse bouwen, Frans-Duits, dat genre. Met Madok, de underground rapper. Weet je? Dat vind ik dan weer een leuke combi om te maken. Dus Hoop. Dank u wel. Ja. Ik schets een beeld, vol asbakken de wako. Alleen in de stuur, ik zit veel te vaak zo. Mijn pen is leeg, niet zoals mijn hoofd. Elke fan die me schreef, ik weet niet of ik geloof. Hoe kan ik jou helpen als ik het zelf niet eens red? Ze zeggen je kan niet stoppen, want het helpt als je rap. Ik put energie uit de verse, ik voel me zo. Je verwoordt wat ik denk en dat is moeilijk, yo. Maar wie helpt mij dan? Ik ben zo in de war dat ik mezelf niet zijn kan, dit is cinema. Ja, dit is Tivoli, dit is net als een film. Al krijg ik zoveel, dit kan het net niet stillen. Altijd ontevreden, want ik ben daar niet. Ik voel me ouderwets, net een Atari. Begrijp me niet verkeerd, geniet van elke DM. Ik geef jullie hoop, iets dat ik zelf niet ken. Eén ding zeggen werd geen voorbeeld, want als ik zeg wat ik denk word ik veroordeeld.